la possiamo fare. Holland. Questi ragazzi non ce la possiamo fare. Hier, vast. Ci Utrecht. hanno invitato questa sera al loro come? Fast. Digiuno? Digiuno. Ah. Dat is natuurlijk. Ah, fame, yes. Very hungry. No. Fast and Furious. Ah, Oh. veloce. Yes. Ah, Yeah. Where do you see that? Perché non c'è? c'è fast. Digiuno, Yeah. veloce. Veloce. Ja, oké. It's Yeah. very fast. Te sei molto veloce, dicono. Sorry hoor, maar rapido is geen Nederlands woord. Nee, maar dat is dan gewoon een verzonnen. Nee, want hij sprak het zelf net ook uit. Hallo, en dan om de foto te zetten. Oh, Mi hij taggo gaat su Facebook. filmen. Ja, je moet filmen, zodat ze thuis zullen zien of laten zien dat ze ook nog Su een Facebook. hebben. No! Yeah. Hier is Net een mijn boek. middelvinger. Dit is goed. You are really beautiful. Ja, thank you. You're zo. In Kleppen, Oh. Bruxelles. In Amsterdam. Ah, Echt Italiaan, gelijk. Lekker vriend. Nu vind ik wel mooi geweest. Hou op. Dai. From the mafia, don't do that. Dai, basta.